Adi-Adi Syndicate. Liever nog eens in. Heel is net gewacht, meneer. Zal ik hem openmaken? Ga je uit. Hoi! Betalen goed afgelopen? Ja, alles is in orde, meneer. Kranten voor u. Nog één voor u. Deze ook. Kant voor mij. Dat is een brief van me. Uit Den Haag. Nou moet ik nou tot morgenochtend op de bier wachten. Hachie, sta je nou stom te kijken? Is de witte soms afgebrand? Nee, dat is niks, alleen mijn meisje is onderweg hierheen. Je wat? Mijn verloofde, René Gerber daar. Juffer. Ik heb er natuurlijk al vaak geschreven dat ik naar een verlang, dat het haast niet uit te houden is hier zo alleen. En dan schrijft ze opeens dat ze het goed vindt. Dat ze trouwen wil, dadelijk, en hier bij me komen wonen. Hier? In de Rimboe? En dat sta jij toe? Zeg, ben je nou helemaal krankzinnig geworden? Ja, het is natuurlijk wel een hele waard, maar het is een kolossaal flink vrouwtje, weet u. Ik denk wel dat ze... Ja, je denkt wel. Je weet net zo goed als ik dat het nog jaren duren kan, eer je er een menswaardig bestaan kunt aanbieden. En jij zelf, je zult je lol ook al op kunnen. Blanke vrouw in de Rimboe. Niks is gedonder. Of ze worden ziek, of ze krijgen een kind.
Dan heb je de hele Santa Kraan van dokter en hospitaal er aan te pas. Tja, ze zal natuurlijk wel een hele moeilijke tijd hebben in het begin. Ach wat, ze hadden het trouwverbod voor jonge employés nooit moeten opheffen. Kun jij me garanderen dat ik de volle 100% van jouw werkkracht krijg als jij hier een blanke vrouw in de rimboe hebt? Ja, natuurlijk meneer. Ja, dat zeg je nou. Wanneer komt ze? De brief is van de 15e dus. Waarschijnlijk is het al aan boord. Oh, mooie boel. Dat is een knap vrouwtje. Nou, weet je allemaal, speelt u heus niet meer? Nee, ik moet eerst even uitblazen. Spelen jullie maar een single. Wat hebt u het nou al warm? Wacht u dan maar eens tot de rode zee, dan zult u nog wel anders piepen. Oh, maar ik piep helemaal niet met de kast, man. Ik geniet van de warmte. Als zo'n hele winter mist en regen is het goddelijk de echte zon weer eens op je gezicht te voelen. Nou, dan zult u anders nog wel naar terug verlangen naar die mist en die regen. Is u niet bang voor de oost? Bang? Nee, helemaal niet. Ik verheug me ontzettend op. Indië lijkt me een goddelijk land. Zo romantisch, zo avontuurlijk. Romantisch? Ja, als je het zo bekijkt, dan zal het misschien nog wel het beste gaan. En dan zie ik eigenlijk John weer terug. Voor het eerst na 2 volle jaren. Maar ik mag op de bruiloft komen. Ja, dat blijft afgesproken. Ja. Vingers anders gaat het helemaal niet. Verdomme. Alleen omdat die koffer van Ballard in zijn hoofd heeft gekregen om te trouwen. Oh. Het juffie kan het goed bij me hebben. Daar kan ze van op aan. Maar dat klein sluit helemaal niet. Wat hebben jullie met die jassen gedaan? Die zijn helemaal gekrompen. Ze zijn helemaal niet gekrompen. Toen heeft dikke nek gekregen. Toen dikke nek gekregen, wat zeg je me nou? Nou, dan maar trouwen met een open kraag. Dan zal het Haagse juffie ook niet van dood gaan. Bruiloft zonder muziek, dat is dan niks. Zo. Oh, dat zal een verrassing voor ons zijn. Waar is dat ding? Oh, hier. Zo. Ah, goedendag, meneer Meesters. Middag. Dag, meneer Meesters. Dag, meneer Meesters. Wat doen jullie hier allemaal, midden van een dag? We komen getuigen. Wat? Jawel. De heren waren zo vriendelijk hier naartoe te komen om als getuige bij het huwelijk tegenwoordig te zijn. En de maatschappij moet mij vrij afgeven. Of er nog geen werk genoeg is. Ja, daar komen ze! Ja, daar mag ik je voorstellen, meneer Van Zanten, ambtenaar BB. Zeer aan. Mag ik? En dit is meneer Meesters, onze administrateur. Ach, bent u meneer Meesters? John heeft me zoveel over u geschreven. Bent u erg boos dat ik hem achterna ben gekomen? Nou, als u die kwajongen niet te veel van zijn werk afhoudt, dan zult u aan mij de kwaadste niet hebben. Nee, ik ben er net. Mag ik je teruggeven? Oh ja, natuurlijk. En dit is John, man. Aangenaam, ik ben verduiveld prettig dat je ook gekomen bent. Wil je me even aan je missie voorstellen? Ja, ja, natuurlijk zeker. René, dit is Ravinsky, ook een collega van ons. Hij en Job zijn expres hierheen gekomen om onze getuigen te zijn. Ach, wat aardig. Wilt u allemaal in de buurt? Nou, in de buurt een beetje veel gezegd. Een uur met de wagen als je hard rijdt. Oh. Nou jongens, als het dan toch gebeuren moet, dan maar ineens. Dan zijn we er tenminste af. Als vertegenwoordiger van het gouvernement vraag ik u, Johannes van Laar, neemt gij René Verwerda aan tot uw echtgenote? Ja. En René Verwerda, neemt gij Johannes van Laar aan tot uw echtgenoot? Ja. En verklaart gij getrouwelijk alle de plichten te zullen nakomen door de wet aan een echtelijke staat verbonden? Ja. Ja. Dan verklaar ik u in naam der wet in den echt verbonden. Oh, meneer Van Laar, een hartelijke gelukwens. Dank u wel. Dank u zeer. Dank u zeer.
Gefeliciteerd. Dank u wel. Heerlijk om bij je te mogen zijn. Hm. Weet je, het is hier allemaal heel anders dan in Holland. Zal het hier niet vreemd zijn? Ach nee, het zal gauw genoeg wennen. Je hebt het toch ook uitgehouden al die tijd? Oh ja, maar ik ben man. Wat maakt het nou voor een verschil? Denk je soms dat ik een lastpost voor je zal zijn? Ik wil een vriend voor je zijn, een kameraad. En als we het moeilijk krijgen, moeten we elkaar helpen, zodat we er samen doorheen komen. Zullen we dat afspreken? Wat zeg je? Londen 1 shilling en 3 pence het pond? Man, dat is alweer 2 pence hoger dan zaterdag. En Singapore blijft stijgen. Dank je. Je hoort het van Eker. De prijzen vliegen omhoog. Als we er eigenlijk van profiteren, zijn we idioten. Maar ik verdomme het. Ik wacht niet langer op orders uit Amsterdam. Jij telefoneert aan al onze ondernemingen dat ik binnen 3 dagen een nauwkeurige opgave moet hebben van alle klanten in hun kabon dat er voor ontginning beschikbaar is. Er moet eindelijk eens tempo komen in die product. Toch maken langs de grenzen van de onderneming. We moeten nieuw terrein zoeken voor de ontginning. De landmeter gaat mee rintissen. We zullen niet voor zijn ze terug zijn. Goed meneer, kan ik het dan misschien nog even mevrouw gaan zeggen? Dat hoeft niet. Weet onderweg wel ergens. Tja, mevrouw zal het helemaal niet prettig vinden als... Waar ben je? Een planter of een juffershandje? Wat vandaag moet eten, Mien? Zeg jij het maar, Saina, wat kunnen we eten? Bijen met bestek. Dat hadden we gisteren al. Vis met kip. Dat hadden we eergisteren. Vandaag alleen bestek met bijen, Mien. Of ris met kip. Weet je wat, Saina? Dan eten we vandaag eens kip met bijen en morgen biefstuk met rijst. Bye, Mien. Met werken, Mien. Laat maar zijn, mag zo schoon maken aan mijn zitten. Maar mag ik dan niets doen de hele dag? Stil zitten, Mien, die zo warm is, straks zo ziek geworden. Thank you.
nog geen boodschap van Toelan? Lon, meen. Ik verlieker je toch dat ik geen boodschap sturen kon. Meestal liet me geen seconde tijd. Om 12 uur heb ik op de voorgalerij op je zitten wachten. Ik zou niet eens meer tijd hebben om thuis te komen eten. Nu is het toch alleen maar vandaag gebeurd. Ik heb tenminste maar een paar vriendinnen gehad. De 3 maanden die we getrouwd zijn, heb ik met niemand gepraat dan met jou en met zij. Laten we maar eens naar de club gaan in Randje, dan zie je net weer eens, misschien doe je wat nieuwe kennissen nog. Vanavond nog? Hmm. Nee, dat is veel te moe. Het is wel 1,5 uur rijden, niet? En morgenochtend moet je weer om 5 uur. Oh, voor die ene keer. Vooruit, maak je maar eens mooi. Dan kan ik mijn witte jurk in Parijs af. Man, wat vliegen die rubberprijzen de hoogte in, zeg. Dat kunnen we dan het jaar misworden. Ik haal van het jaar de 20 mil wel. Oh, kastereel. Hoe gaat het? Je terug uit die ding, Grieblanda? Hoe was het? Fijn man, alle dagen bezopen geweest. Zo, af. Hoe staat het met de wijven? Die oude Korsak, die auto toch altijd vol? Jongens, daar komt de baas met zijn kapitaalsbelegging. Ja, mevrouw Stops. Goedenavond, meneer Van Eek. Ja, mevrouw Stops. Hoe gaat het, kerel? Ze is nog 2 keer zo dik als voor me, vooral. Ha ha ha!
met de pakjes met die Chinees laten maken. Ja, meneer. Dat is dan je uitzet. Begrepen? Ja, meneer. Dank u wel, meneer. Onze eerste dans in Indië. Ah, nee, lieveling. Je weet toch wel dat ik niet walsen kan? Mag ik dan deze dans? Ja, ja, natuurlijk. Al duivel van een knappe meid. Zeg, Van Ekelen. Een schat, hè? Hey, vind je die nou aardig? Dat magere ding. Ik vind haar man veel sympathieker. Worden ze hier, die witte wijven, stemmen onze club verpesten. Dat is al wat ze kennen. Verdomme flikvlooi. Ga je in, John? Naar huis. Mag je niet blijven, hè? Huh? Maar wie zou ik niet mogen blijven? Van wie zou ik niet mogen blijven? Zeg op wie er lef heeft. Van je lieve pompie niet. Je stof, vind je weet toch hoe hij is als hij gezopen heeft. Zeg dat nog eens. Van je lieve pompie niet. Niet doen, baas. Morgen heb je er spijt van. Niet te zeggen hoe ernstig ontevreden ik over u ben. Dergelijke wilde tonelen mogen in de begintijd van Delhi gebruikelijk zijn geweest, maar onder mijn beheer wens ik het niet dat ze nog langer voorkomen. Ik hoop dat u mij goed begrepen hebt. Jawel, meneer. En dan is er nog iets waarvoor ik u hier heb laten komen. Uw productie is te laag. Te laag? Ja. U produceert aanzienlijk minder latex dan onze andere ondernemingen. Omdat mijn bomen nog jong zijn. Als ik ze forceer en te diep ga snijden, dan zijn ze over een paar jaar naar de bliksem. Wat over een paar jaar zal gebeuren, interesseert me niet. We zitten in de conjunctuur en als we daar geen gebruik van maken, zijn we ezels. Dus u wilt dat ik de bomen die ik zelf geplant en jarenlang opgekweekt heb, willens en wetens vermoord? Het ligt niet in mijn bedoeling over deze kwestie met u te debatteren. U hebt de keuze tussen opvolgen van mijn bevelen of onmiddellijk ontslag. Ik dank u.
dat is ook wel niets anders meer. We parlen plus que tantième et action. Ik vind geld eigenlijk helemaal niet zo belangrijk. Ik heb soms wel in spijt dat ik alleen om wat geld te verdienen uit Europa ben weggegaan. Waar woonde u vroeger? Vroeger? La plupart du temps en Italie. Florence, Naples, quelques années au Portugal. Ik ben altijd een zwerver geweest, een schitaliet. Je n'avais jamais un sou, maar ik was altijd gelukkig. Maintenant, je gagne ce que je veux. Mais... U bent niet gelukkig. Ik ben eenzaam. Eenzaam? Als ik zo hoor wat er hier over verteld wordt, kan die eenzaamheid er nogal niet door. Eh oui, des flirts, quelques liaisons. Maar denkt u dat die mijn leven willen? Maar u heeft toch een werk? Mijn werk? Je déteste ce métier. Je déteste vivre parmi ces imbéciles qui ne pensent qu'à leur pauvre galette. En als ik kan, glip ik er tussen uit. Zoals vandaag. Het feit dat ik vandaag een lage inspectie maak, per auto, over 3 ondernemingen. Zo? Nee, mijn werk betekent niets voor mij. Ma vie commence seulement le soir. Als ik thuis ben, tussen mijn boeken. Parmi mes souvenirs d'Europe, de la Russie. Binnen de tansen met een Rapanski. Zo, en waarom is de tafel niet gedekt? Waarom ik maal is? Hou je lekker, Jan? Ja, het waar. Ach ja. Al zulke dingen mis je hier wel erg tussen al die rubber en nog eens rubber. Wanneer? Dat is Jomo. Ik heb al pratend helemaal de tijd vergeten. Komt u mee? Je weet toch wel dat ik maar een uur heb. De kaart heeft altijd nog wat rusten moet. Ja, natuurlijk, John. We kunnen zo aan tafel gaan. Nou dan. Blijf je hier eten? Nou, merci, mon vieux. Een andere maal heel graag. Maar nu moet ik vlug verder. Je suis soi-disant en tournée d'inspection. De kast zit neer. Waarom is alles zo laat vandaag? Oh, dat lijkt me anders wel duidelijk. Ik weet heel goed dat de bediende aanhoudend gecontroleerd moet worden. John, wees nou niet langer boos. Wees nou een beetje gezellig. Ik ben niet boos. Ik begrijp alleen maar niet waarom ik in de tijd dat ik half gek werd van de drukte, mijn korte rust dan nog missen moet, terwille van meneer Ravinsky. En daarom moet je maar een half uur op het eten wachten. Wachten, wachten? Die 5 minuten? Ik zit hier hele dagen op jou te wachten. Ik word soms half gek van het wachten, van het alleen zitten. Op die rubberbomen te zitten turen. Nooit een mens om mee te praten. Geen levende ziel. Denk je soms dat het uit te houden is voor een jonge vrouw? Wat is er aan de hand? Met de torterduifjes en trekkenbekken? Hebt u me nou nodig, meneer? Ja, ja, het spijt me. Een telefoontje van Stops. Alsjeblieft. Zie je? Daar heb je dat. Een hele treinlading nieuwe koelies stuurt je op ons dak. Ja, het gaat tegenwoordig bij ons in Amerikaans tempo. Als u wilt, ik ben klaar. Ja, mevrouwtje, en kalmte maar hoor. Altijd maar kalm. Wat had je, vrouw? Je ziet er verdomd slecht uit, hoor. Ach, wat zenuwen, denk ik. Maar ook stom geweest. Wat driftig gemaakt. Ja, het oude liedje. Moet oppassen, joh, vooral in dit klimaat. Stuur je vrouw niet eens de bergen in. Een Vrastagi. Je zult zien hoe ze daarvan opknapt. Denkt u? Tja, dat lijkt me anders verduiveld ongezellig hier zo alleen. Als ze ziek wordt, dan ben je nog verder van huis.
Ah. Eet je vanavond bij ons in totaal? Nee, vanavond niet. John komt vanavond. Als je hier klaar bent, kom dan dadelijk naar kantoor. Je zult me voor 2-3 dagen moeten vervangen. In ieder geval ben ik voor woensdag terug. U had me juist een paar dagen verlof gegeven, meneer. En ik heb René vast beloofd dat ik vanavond nog op restaties zou zijn. Het spijt me wel, joh, maar de dienst gaat voor. Ik krijg ook mijn orders uit het hoofdkantoor. Ravinsky komt hier naartoe om je te assisteren bij de ontginning. Hou je maar goed, joh. Ravinsky kreeg een telefoontje dat hij jou moest komen assisteren. Mm. Maar ik kon lastig weg. Had juist heel veel belangrijk werk te doen. Want toen heeft hij het zo geregeld dat ik in zijn plaats kon gaan. Wat verduiveld gezellig, hè. Je blijft hier natuurlijk maf, hè? Ja, maar natuurlijk. En heb je al gegeten? Nou, om je de waarheid te zeggen, ik sterf van honger. Laten we maken aan de kantoor, ja? John! Hallo, René. Hoe maak je het hier boven? Wat had die Ravinsky nou eigenlijk voor belangrijks te doen dat hij jou stuurde? Nou, dat weet ik niet eens. Ik vond het veel te prettig om er eens uit te kunnen, hoor. Proost, daar ga je. Hoor je. Nou, als je het mij vraagt, dan had hij weer zijn afspraakje met een of andere vrouw. Hmm. En daarom stuurt hij jou de rimboe in. Mooie meneer. Wel eens, Joop. Heb je eigenlijk al eens in een ontginning gewerkt? Nee, nog nooit. Want daarom vond ik het juist zo prettig dat Ravinsky mij liet gaan. Zo'n reusachtig interessant werk, hè? Ja, ja. Maar, zo helemaal zonder gevaar is het niet, weet je. Zou je aanraden, blijf maar zo dicht mogelijk bij de man door. Dat is een heel vertrouwde kerel. Ik zal me er best doorheen staan, hoor. En één ding. Blijf bij kappen zoveel mogelijk op open terrein. En mocht er soms iets gebeuren, direct naar de boom toe, nooit weglopen. Begrepen? Alright.
John. John. Nee. Godzijdank dat je aan bent, kind. Er is hier een... iets verschrikkelijks gebeurd. Wat dan? Vertel toch. Joop is dood. Dit kap is die door een vallende bom getroffen. En Annette? Ja, dat weet ik juist niet. Die idioot van de man door, die heeft het lijk naar Annette's huis laten brengen. We moeten er dadelijk heen. Nee, John. Ik durf niet. Je moet. Ik kan niet. Je moet Annette helpen. Van... Als u me niet zo aankijkt, kan ik het verdragen. Wil je niet met ons meekomen, hè? Doe, ga met ons Thank you.
Maximale bezuiniging, massa-ontslag, voor alle niet onmisbare employés. Pha! Tja, er zal niks anders op zitten. Nee, niks anders. Die depressie kan toch niet eeuwig duren? Rubber is een levensbehoefte. Over een paar maanden vliegen de prijzen weer omhoog. Breng mij de loonlijsten van al onze ondernemingen. Er zullen een paar van die heren lange gezichten trekken, geloof ik, de eerstvolgende dagen. Lange gezichten? Ja, ja. We'll be right back.
voor even wat rondloop. Ja, is goed. Maar in één ding vergissen ze zich. Holland teruggaan, dat doe ik niet. Ik blijf hier met mijn rubberboompjes. Met Poppy. Groot gelijk, kerel, wij horen je. Delen je als tweede vaderland. Ik koop een mooi stukje grond. Goede cultuurgrond. En dan zullen we nog eens zien of we het hoofd niet boven water kunnen houden. Rijstgeld hebben ze me gegeven, maar die lol gun ik ze niet. Dan gaan we vanavond met z'n allen verzuipen, die paar duiten, hè? Wat jij toch? John, ouwe schat. Mooi, bier! Mooi bier, ga maar bier! Waarom een wekje meer, René? Sinds weken gaat ik je te spreken. Je sais que je t'aime, que nous avons un droit l'un sur l'autre. Nee, nee. Zal ik met zo'n praten? Als je er niet toe komen kunt. Oh, godverdomme, John, we gaan nooit iets van te weten komen. René. Je ne te permets pas de te jouer, René. Ik wil eindelijk weten hoe het tussen een staat. Een avond nog, als je wilt, ben je thuis. Dat is toch onmogelijk? Ik focus op wat possible. Je ne peux plus vivre dans cette incertitude. Ik pars hier straks, ben je. Anders spreek ik met John. In Bastardie, hoe is het, mevrouwtje? Ja, een paar weken. Goed geamuseerd? Oh ja. Veel dan, veel aanbidders. Wat bent u nerveus, mevrouwtje? Nerveus? Hoezo? In de bondok te willen komen. Kan ik zeggen? Hoe leek u iemand gevochten? Hij is van de zaak. Goed, kom. Took him in? Antwoord! La mania took him in? That is a Hubert took him in. Thank you.
Je vrouw heb ik daarnet zien weggaan. Weggaan? Waarheen? Dat zou meneer Ravinsky je misschien kunnen vertellen. Wat? Ravinsky? Als ik je zou moeten verliezen. Jij mij verliezen? Daar hoef je nooit bang voor te zijn. Ik ben zo slecht voor je geweest. Zo gemeen. Als je wist. Ik wil niks, Peter. Ik hou van je. Als ik het niet al lang wist, had ik het vannacht wel gevoeld. Je bent me meer waard dan iets anders op de wereld. Je bent mijn enige, enige liefde. Zal je er altijd aan blijven denken? Ja, John. Altijd.